Nes Ellen, heb je echt ook iets aan Dùbhlan? Wil je zo? Jonach? Oh, is vier halm goelijn. Oké, lief. Wel, maar hier, hoe is dat cool? We zo had vriendje one, share nog een bikke chocolate. Kan ja. Twee misschien niet. Oh, Dùbhlan, voor de Ga nou met zijn Ellen, vind je een piece big goed in het mud. Zo hoe is het? She is goed het beeld. Kunnen we je krijgen het bouwen? Ik leg het nutting. Kjaars. Hoe is dit zo? Kjaars. Oké. Zo, nu de, oké. Krijg je een nutting. Oké. Oké. Zo, nu de... Misschien tas. Maar je gezien verder, we zien je krumalorn. Oh, hele laat. Ik heb koeien maar een smootje. Ik ga naar Ellen. Had sleuwing. Ga je het stikken kroppen? Zo. Heb je toch eens geweest jouw koers dat ik het doe? Wat ik niet nog. Ellen! En wat Ellen? Had dit en ze. Ga je nog vermoeden? Wel, gaan we gaan vallen zo gaan. Wow, Ellen! Dit is fijn toch? Hoe doe je het hoor? CBBC ALBA, maar nog meer kalm. Ik heb nou maar beslag.